Sjoerd Huisman mocht maar 27 jaar oud worden. Met zijn ploeg hier hij alles afstemt om te pieken op dit NK. In het begin van het seizoen maken we het doel en we zagen iedereen zijn doel. En Sjoerd zei uitdrukkelijk, ik wil het NK winnen. En dus een schema roemde ik echt naar deze snelheid. Ja, hij is toen rood omcirkeld in onze agenda. We zoeken er als ploeg wie dat is piekmoment. Ja, en nou, we zeggen er al heel erg naar uit, maar nu zien we er alleen nog maar op. Op verzoek van de familie Huisman is het NK wol teruggegaan. En dus moesten die alle ridders de knop om er dags een wedstrijd van te maken. De ploegmaten van Sjoerd Huisman konden het net opbrengen de wedstrijd uit te rijden. Ze winnen wol blied, maar het eerbetoon aan haar kopman. Als je iedereen gaat verder en dat maak ik het ook. Dus deze week is hij echt in het teken van Sjoerd. En goed, maar we moeten ook weer verder. Dus, maar we zullen nooit verder, dat is één ding wat zeker is. Een van de favorieten is de bandploeg van Jellert Anema. En die slagen erin zijn man weer scherp te krijgen. Als je op het moment dat het startschot jeet, dan komt de adrenaline in het lijf. En dan wil een lijf je verdriet meer hebben. Als je verdriet hebt, dan kun je een wedstrijd rijden. Dus we hebben daar van tevoren bij elkaar zitten en toen hebben we het verwerkt. En we zijn ik van zodra dat de vlag valt, dan gaan we ervoor. De bandploeg gaat werken naar dit NK en de ploeg riet ijzersterk. In de laatste ronde kan Arjan Stroepinga het ploegenspul aanmeiden met een machtige sprint. Waarin hij die andere favoriet, Gary Heckman, voorbluwt en zijn 5e NK-titel op kunstijs pakt. Een record. Vanzelfs is hij blied, al winnen de omstandigheden wel heel speciaal. Ja, natuurlijk kreeg je wel mijn oorgevoel hier in de rond als oors. Maakt het dat deze titel misschien nog wel bijzonderder? Elke titel is wel bijzonder voor mij. Dus het lauwste ik nog reden dat het mij die natuurlijk. Dus ja.